de natuur. De natuur is prachtig zolang je het doet. Ik maak me heel erg zorgen eigenlijk over de natuur. Daar gaat dit gedicht over. Biotoop volatiel. Zij kwamen voor beraad bijeen, vlerken schuddend, in het windgeweld. Zwermen razend rond, vleugelvelden ruisen met fluitende wiekslag. Dwaalgasten met eclipskleed dansen de laatste wals, zacht en jammerend. Hals- en kopbewegingen maken zij in een eindeloos knikkend ritueel. Raspend gekrijs, ritmisch snaterend, rinkelend roepend, een opstijgend bidden, een biddend jagen, trillende vlerken, klapwiekend. Duiken met geklauwde poten, gestrekte nek, scherp scherend omlaag. De laatste roepen ratelend, verdwijnen in windgeweld. De hitte, razend rond de wereld. Biotoop volatiel. De stille blauwe aarde houdt nu in het leeg cirkelende zweem. Deze is ook niet echt vrolijk. Erfenis. Ik moet misschien even vertellen, ik heb een zoon van 24. En ja, ik vind het nogal wat om deze wereld, deze aarde aan jonge mensen achter te laten. Dat heb ik net geschreven. Erfenis. Siberië brandt. Grijs, groen tot grijs. Maalstromen walsen. Heden verdampt toekomst. Ontdooid ontziend leven. Wit wordt water. De schonkige schouder van het mammoetkalf komt boven. Zijn graf tot rottend moeras. Hitte breekt wat was weer open. Deze aarde laten wij jou na, mijn kind. Deze eindtijd is jouw erfenis. Wat ik je geven kon, een hart vol liefde, een heldere geest en moed. En daar kun jij het mee doen. En dit is mijn laatste gedicht. En dit is mijn nieuwste gedicht ook. En dit gaat over de vrouwelijke natuur. Waar veel over geschreven wordt, maar waar ook nog een hoop ik lees het gedicht gewoon voor taboes over zijn. Taboe, dat is goed. Femina, c'est la nature. Wij wachten, wij weten. De pijn, het chagrijn. De splijtende koppijn, de krampen tot kotsens toe. Onverwacht of eindelijk, maar het komt. De Rode Zee, Eva's vloek, code rood. Mijn dagen, mijn dingen, rood licht, lid van het Rode Kruis. De rode vloed, onrein, vloeien, het roosje gaat bloeien. Bloedgrot, oh Ben Marie, rode loop, Bloody Monday, de Japanse vlag, rode draak, een bloedlip. Dracula's bruid, Shark Week, surfing the red tide. 132 maanden, 11 jaar van een vrouwenleven. Onze natuur, wij bloeden. Tot het stopt. Met horten en stoten, de fuckable age en het baren voorbij. Slapeloos en zwetend de nacht door. Veranderend in een snerpend serpent, ontroostbaar ondood vogeltje. Met droge doos, haar op de bovenlip, lege dronken borsten en broze botten tellen wij vrouwen onze zegeningen. Wij wachten niet meer. Wij weten. Hoe korter de snoei, hoe sterker de groei. Gestaald door de jaren zien wij het verschil. Huilend van het lachen omdat alles uiteindelijk naar het zuiden zakt, valt het blad van de mond, verdomd, verlost van de vloek die schoonheid brengt. Met haar op de borst vieren wij het stijgend testosteron. Van maagd en moeder naar onbeschroomd moeder. Dit bloed bruist, ontembaar, onverwoestbaar, uitmondend in uiteindelijk alleen zichzelf. In natura, Serafina Wassos.